Goedemiddag allemaal. Wat is mooi? Ja, dat is heel subjectief. Ik heb 3 gedichten over leven, lust en liefde. En ik begin met liefde. Telkens storm en een vallend glas water. Telkens struikelt mijn hart. Onontkoombaar zo weer in het diepe. Nogmaals kopje onder. Zinken in elkanders onderwereld. Telkens duiken, nog dieper luisteren. Zwemmen, zwemmen, blijven zwemmen. Niet verzuipen. In die ogen vragen, wervelen, antwoorden. De overrompelende veelheid fonkelend. Telkens zink ik als een baksteen naar de bodem. Pak jij mijn hand en wil ik alleen nog aanraken, oplossen, omstrengelen, onder deze huid kruipen. Niet loslaten, niet loslaten, niet telkens net niet verzuipen. Of juist wel, ga ik dit redden, mij, jou redden? Kom ik duizelig en totaal ademloos weer boven, als het vallend glas huilend van tafel stroomt. En ik ook onbegrijpelijk telkens weer voor jou val, als jij soepeltjes voor mij op de knieën gaat om wederom de watersnood op te dweilen en mij dan lachend op de mond kust. Lust. Zo heet niet het gedicht, maar dat is het onderwerp. De titel van het gedicht is Vrijplaats. Lippen dralen in plooibaar zacht. Langzaam verdwalen, soepel, speels vinden. Aanzwellend bloed bruist, warme vloed stroomt golvend. Glimlach krult mond. Lippen bloeien, adem versneld, opent huiverend. Kreunend breekt de kreet. Tranen vloeien, zintuigen zingen zich een weg tussen plooien. Naar intenser, dieper, de innerlijke glimlach tot aanzwellend juichen. Teder, verder en grootsere uitbotting naar een extatische schreeuw die verbindt met het diepste. Deze wilde vrijplaats, stil sanctuarium, naakt, ontdaan van alle oordeel of gedachte. Zijn in het zachtste, open in ogen, wiegen en weten, samenvallend in adem verdwenen. Deze zomer het leven, en met name in vrouwenleven. Het is een oud gedicht, maar ik draag het graag nogmaals voor. Femina. Wij wachten, wij weten, de pijn, het chagrijn, de splijtende koppijn, de krampen tot kotsens toe, onverwacht of eindelijk, maar het komt. De Rode Zee, Eva's vloek, code rood. Mijn dagen, mijn dingen, rood licht, lied van het Rode Kruis, rode vloed, onrein vloeien, het roosje gaat bloeien. Bloedgrot, oh bij Marie, rode loop, Bloody Monday, de Japanse vlag, rode draak, een bloedlip, Dracula's bruid, Shark Week, surfing the red tide. 132 maanden, 11 jaar van een vrouwenleven, onze natuur. Wij bloeden. Tot het stopt. Met horten en stoten, de fuckable age baren voorbij. Slapeloos en zwetend de nacht door, veranderend in een snerpend serpent. Ontroostbaar op een dood vogeltje, met droge doos, haar op de bovenlip. Leeggedronken borsten en broze botten, tellen wij vrouwen onze zegeningen. Wij wachten niet meer, wij weten. Hoe korter de snoei, hoe sterker de groei. Gestaald door de jaren zien wij het verschil. Huilend van het lachen, omdat alles uiteindelijk naar het zuiden zakt, valt het blad van de mond. Verdomd, verlost van de vloek die schoonheid brengt. Met haar op de borst vieren wij het stijgend testosteron. Van maagd en moeder naar onbeschroomd moeder. Dit bloed bruist, ontembaar, onverwoestbaar, uitmondelend in uiteindelijk alleen zichzelf. Ja. Dit was Spina Hassels.